gele die zo, die gele, hé. Ja, gele kan ook. Kleurstofdopen. Nageboorte nummer 2. Dat is al niet zo eten vandaag. Liefje, Deze is geloof ik iets kleiner. Oh nee, die ligt nog een stuk. waar is de nageboorte dan? Oh, daar. Godverdomme. Dan wil je het al zien. Kijk dan. Liefje, kom maar. 72. Liefje. Vader gewoon. Gewoon vader van 2 dingen. Hé, navelstreng. Die is ook wel klein dan. Maar de nageboorte komt er dus na en daar zit de navelstreng aan. Nou, het kind zit aan de navelstreng nog vast. Dan moet ze het losbijten. Ja, maar Je ziet het penis nu zit liggen, met je ziet het nu navelstreng liggen. aan de nageboorte. Kijk, je ziet het nu helemaal liggen, Colin. Zo, dat rood valt wel heel erg op bij die witte. Ik heb een rond kontje. En dat is schoongemaakt. Ja, ze moeten de navelstreng nog doorbijten, die zit nog vast. Goed hoor, meisje. Oh, ik zie ze zo twee kopjes zo. Oh, wat heb bezig met mijn dingen. Oh joh, mama, je moet je hier kijken. Je ziet die witte zo wel goed hoor.